actie. Hey, Harry. Reni. Kut. Weet je wat kut is? Nou, Wie moet nou helemaal naar beginnen, terwijl ik nog dat van vorige week in de holle had, terwijl we ook eens verstellen hadden. Ik kan het beginnen, maar hey Harry. oh. Hoe weet die mensen dat je Harry wist? Waar wist je? Oh ja, inderdaad. Geven we dit nou op Nederland of geven we het trouw? Wie kent er al? Oké, kind trouw. Nee. Boeterbreien en Green het Sies. Welkom bij de eerste podcast in het Fries. En Harry en Reni vertellen over verschillende onderwerpen. Welkom bij Stroopmoes, de podcast. Welkom bij Stroopmoes, de podcast. Deze allereerste aflevering. Yeah. Mij waar zit ik hier naast me? Ik ben Reni. Ik kom uit Kammersberg. Ik ben 23 jaar. En ja, dat lijkt me wel leuk om dit even te doen. Een keer om even wat nice te proberen. Oké, nice. Ik Ja, ben, iets nice inderdaad. Ja, iets nice. Ik ben Harry Roksma. Uit Oh. Surhuisterveen. Zuidhuisterveen. Ja. Dat zei Reni haar paken, dus blijkbaar altijd of zo. Ja. Oké. Ja, Maar oké. bijzondere man weer. Maar oké, ik ben een kunstenaar en een student. En ik ben nou samen met Reni deze podcast begonnen. Want wie dachten, ik ben heel veel podcast. Stiks er bijna in, zo voor binnen. Ja. Maar wij zijn er nog net zo veel van. Friese podcast. Bingo. Nice. Daarom zitten we hier. En Vind je het leuk om iets te vertellen door deze podcast? Waarom gaan we deze podcast precies maken? Dus maar, voor waar bedoel ik dan? nou, ik denk dat we zelf wel ervaringen van de boetenwereld missen. En dat proberen we nou te wijzen van oren, denk ik. Mhm. Dus we vertellen we gaan onze ervaringen juist vertellen. Hoe we omgaan met bepaalde dingen in de wereld van volwassen worden. Terwijl als ik me nog persoonlijk net heel volwassen viel. Mhm. Ik ben wel 23, maar zo viel ik me net. Dus wie probeer je ons leven een beetje in elkaar te puzzelen. En we showen hoe erin. Ja, precies. Nou, mooi zijn. Bedankt. Ja. Ik zal nog even een speciale bedankje doen. Want we doen dit namelijk net alleen. We doen dit samen mee. RTV NAF. Yeah. Very nice. We are in the studio of RTV NAF. Ja. Ja, dus... Ik is nou in Engels praten. We proberen juist Fries... ja, maar Fries is officieel deels bestaan uit Engels. Oh, Mhm. leuk. Weet je intussen trouwens. Meestal is namelijk wel... Ik weet net als toen de vergelijkingen just in het woord cheese en cheese. Of nice en nice. Ja, nice. Oké, maar hoe gaan we te werk in deze podcast? Nou, wie door elke aflevering even een ander onderwerp. Mhm. Waar we iets in herinneren als jongeren. Die dus volwassen worden willen. En gaan we nou vertellen waar we deze aflevering gaan gaan? Dat is wel handig, ja. Oké, en dan gooi ik hem erin. Ik wil even een tromgeroffel. Social media. Oh. Ja, want Harry, dat is daar komen Ja? daar kunnen we net meer omheen. Nee, zeker niet. Nee. Nee. Waarschijnlijk luistert dit ik op social media. Altijd goed is wel. Ik zou weten hoe ze het ooit luisteren. Is YouTube eigenlijk social media? Ja. Ja? Ja. Toch? Nou, weet ik niet. Vind ik eigenlijk net echt. Is WhatsApp social media? Ik vind het wat meer een filmpjesplatform. Ja, oké, maar het is wel sociale media. Het is wel media van sociale dingen. Ja, oké. Nou ja, prima. Dus ja. En Spotify is dan eigenlijk net echt sociale media. Het is Nee. meer een luisterplatform. Mhm. Maar ik denk wel dat dat onder social media valt. Ja, nou, boeien, het zal wel. Ja, het gaat erom om internet en hoeveel invloed dat het op u had. En positieve en negatieve invloed. Oeh, mijn buik begint te rammelen. Oh. Ik hoop net dat dat juist. Ik ga net verliezen gaan, joh. Ik hield het als ontbijt chips. Op de werk van een man. Gadverdamme. Nee, lekker, jongen. Ik denk dat er nou heel veel mensen denken, jeetje, Ja, Takkie. Oh, dat maak ik met sissen, hè? Wij zijn met sissen takkie. echt net? Nee,
Oh, hoezo net? Ach, boeien. Waar gaat het zien? Op social media? Ja. Hey. Nee, ja, we hebben jij met mij. Deze stelling, dacht ik. Nou, wist toen nog die buzzer van MSN? Ja, maar kist dat geluidje nog? Nee. Trrr, zei iets. Zal ik hem eens even in deze podcast verwerken? Ja. Maar Harry, hoe we die leven nou via social media? Poeh, dat is een tijdje lang. Wist dat nog? 2012 toch, denk ik, toen het begon. Zoiets. Want ik weet nog wel dat ik op een gegeven moment een telefoon wil hebben. Echt een smartphone. Ja. En, had je een Blackberry aan of zo? Nee. Oh. Ik heb wel eens zo'n ding beter aan. Maar ik ga hem net zelf aan. Oh, oké. Maar ik hier volgens mij mijn eerste telefoon. Nou komt het. Samsung Galaxy S2. Wauw. Of nee, S6 trouwens. Oh. Of nee. Nou, ik weet net. Vier of 6. Eén van de tweeën. Ik hier de Samsung Galaxy Core. Dat wie echt crack niks. Oh. Ja, dat wie echt... dat wie een Samsung en daar weet me zijn. Maar iedereen die altijd de S-saffel en de A-saffel. Die Galaxies. Ja. Ik hier Samsung... Ja, ik heb een Samsung Galaxy Core. Of Samsung... Dat zei dus correct. Of een Samsung Core. Nee, ik weet het niet meer. Maar het wie in ieder geval... Het stelde echt crack niks voor. Mm-hmm. Maar ik mocht hier een uitziekje van mijn heid mem. Voor middelbare scholen. En dat vond ik helemaal de shit. En ik dacht, dat ik vroeger wie het... Moet ik hebben. Ja. En ik dacht, ik moet een telefoon. En ik dacht, hoe groter, hoe beter. Nou, dat net het geval. Dat ging je verzekeren. Het is net hoe groter, hoe beter. Nou, ik ga nou de iPhone 14 Pro Max, 15 Pro Max of zo. Dit is best wel een groot ding, toch? Ja, maar doe zij dus lezen dat mijn camera beter is die van die. En ik had iPhone 12. Ja, dat is wel raar. Nou ja, oké, het zijn wel. Ja. Maar oké. Wist u nog wel de eerste app? Of waarom als het eigenlijk niet een eerste telefoon woedest? Wist het nog wel? Snapchat of zo? Snapchat? Ja, denk ik. Want ik hier WhatsApp wil ik echt vet graag. Ja, oké, WhatsApp ik wel. Maar ik hier eerst altijd van die afdankertjes van Wieneke, van mijn zus. Mm-hmm. En dat wie dan van die telefoons, daar zie je net die wifi op volgens mij. Daar kost alleen nog maar internet op. Maar dat wie daar moest echt vet vol van betalen. Van wie er 200. 2 euro per MB of zo, weet ik veel. Mm-hmm. Maar dat wie heel duur in ieder geval. Dat mocht ik net. Maar dan moest het op die simkaart dat opwaarderen. Oh. Maar daar zie je wel een speeltje op. Maar dat van mij moesten ze dat downloaden via de computer of zo. Mm-hmm. Op die telefoon. Dat koers net via een app store of zo dan. Want dan ziet je een wifi op die telefoon van mij. Ik heb geen idee. Ik weet alleen nog, ik had een keer mijn zusje een keer een iPhone. Toen die iPhone zegt, cracks is maar het ding worden. Toen Steve Jobs cracks zei, yo, dit is een iPhone. Ja. Toen had mijn zus een iPhone. En toen weet ik nog wel dat ze een speeltje erop hier. En dat was mij een soort van popke. En die gang dan omhoog. En dan koers iets verzamelen. En op een gegeven moment kregen direct al je... dan hier is al je verschillende kleuren. Dan kreeg je er eerst al je rode rook kwam er achter hem langs. En op een gegeven moment dan worden dat green en PS. En dan nog steeds hoger. Moest hij net gewoon op van die dingen springen? Nee, dat is Doodle Jump. Ja, die dacht maar die hak ik wel aan. Maar dit wie ik weet niet meer wat die maat. Nou ja, bakte ik niks. Oh. Maar dat wie Doodle Jump heb ik laatst nog een download. Ik wil even die... Dat groene popke toch? Ja, met die ja. stafzoegerneus. Ja, die. Ja, ik... ja. Maar... Oké, hartstikke huis aan. Ja. Ja? Krabbels. Ja, nice. En... ik weet nog wel dat er altijd van die mem... Die gingen dan altijd van die mega grote krabbels. Al je van die glitterdings. Dus maar 4 dreven al, ja. Dat is echt toch zo'n 6 erop. Ja. En die dansende banaan. Ja. Wow, hier die net een zinnebril op of zo? Of een broek om? Nou, ik weet net, die gang gewoon heel goed iets ja. Mooi dansmove. Ja, maar dat er geen beeld bij zit. Want dat was niet helemaal een mooi hard in te zien dansmoves, denk ik. Maar ja, dat vond ik leuke social media. Ik vind het vind ik al je maar wat dom. Leuk. Is er net te zien? Leuke tijd, man. Leuke tijd. Ja. Ja, ja. Maar oké, we gaan door. Historic Movie Star Planet. Ja, want dat goed is... Wat ga ik wel even een lijstje maken? Ik ga hier een lijst met
De buzzer van MSN. Nou, die had ik net op mijn lijst, maar dat had ik opschreven. Buzzer van MSN. Ja. Nou, bijvoorbeeld, ik heb het echt wel even nog aan. Hoe beïnvloedt social media uw leven? En dan bedoel je mij... Nou, bijvoorbeeld als... Vergeleken vroeger? Wist wat wie wil even de wang kennen? Nou? Wist je er even naar uw schermtijd? Nou. Ja, Nee. ja. Pak er maar even Ja, maar mee. oké, ik wil wel even zeggen, ik luisterde dus wel eens Podimo. Ja. En dan had ik gewoon die telefoon on. Dus dan gaat die schermtijd aardig omhoog. Ja, nee, daar has hij zelf compleet mee. Oké, ik zie het dan op schermtijd. Nou, ik ben de laatste tijd wel prut aan het werk, dus dat scheelt. Even kijken hoor. Hé, juster. Jezus. Oeh, dit valt echt heel op mij. Nou, ik denk het net eigenlijk. Dit valt net mij. Wat hast du? Blockblast zit me wel aardig heen, mag ik zeggen. Hoe werkt dit nou? Dag? Ik snap er niks van. Kan je het... Oei, juster, TikTok, 2 uren. 3 uren en 42 minuten schermtijd. Had je het? Joet? Oh jee, ik had het al. Juster, 4 uren. De dag ervoor, 6 uren en 20 minuten. Podimo, 1 uur en 36 minuten. Maandag, 8 uur. Hoe? Jeetje. Ik hier... Wat? Deze ging net vertellen. Oké. Vorige week vreed. 11 uren en 50 minuten schermtijd. Maar, dan zit ik wel op Podimo. Want heb je 4 uren Podimo. Ja. En dat ben podcast, dus dan get ik gewoon trosses maar. Dus ik vind dat net echt tel. Hoe is dit mogelijk? Ik ga vorige week het tongetje, zo'n uren. Wij van oorloeren TikTok. Oh, ik ben vorige week tongetje vrij. Ja, dan snap ik het. Oorloeren TikTok. Meer dan een uren Fruit merch. Dat is een speeltje die ik download. Ik 1 keer die, want ik kwam. Dat is echt wel een beetje vervelend op social media. Ik ben heel beïnvloedbaar. Terug bijvoorbeeld. Temu. Nee, Temu heb ik nog nooit wat op besteld. Oh. Maar terug bijvoorbeeld reclames van speeltjes. Ik denk, ja, leuk speeltje downloaden. Oh, ja. 90% van het speeltje is reclame, hè? Nou, dus ik heb 40 speeltjes op mijn telefoon. Nee, dat is niet weer. Maar ik heb wel een prutte speeltjes op mijn telefoon gaan. Maar nou net meer. Nou had ik alleen een Blockblast. Dat is echt all-time favorite. En nou heb ik dus dat fruit merch. Maar dat stelde ik net zoveel voor. Maar ik weet net dat onder social media valt. Maar ik zal alleen mijn schermtijd... Nee? Speeltjes net? Social media, natuurlijk net speeltjes. Oh ja, sorry. Domme opmerking. Even van je informatie. Ik ben blond. Ik wil net dat het ooit semi-broekt werd dat ik dit zijn ha. Maar dan weet je het even. Het leven straft je al genoeg. Ja. Terwijl ik blond ben. Maar toen zei ze, Ginger. Wat, joh? Nee, dat ging net zeggen. Jawel, boeien. Nee, maar ik zal nog even... Sorry. Ik zal nog even mijn schermtijd vertellen. Oh ja. Want we weer een beetje al uit. Die schermtijd. Juster. Joet is tot nota 2 uren. Van onder andere 30 minuten WhatsApp. Maar dat komt omdat ik dus een prutte WhatsApp met van mijn werk. Omdat ik in een groep zit waar het echt vet vol ingestuurd wordt om mijn werk. Dus daarom zit ik dan prut op. Juster, 4 uren en 30 minuten. Terwijl ik de hele dag aan het werk ben. Dus dan ga ik juist Janne aardig. En ik denk dat ik zin hoe laat dat... Ja, na het eten Jannes ga ik lang... 2 uren, TikTok. Maar weet je wat mij altijd opvalt? Iedereen zit altijd te bitchen door die schermtijd. Maar wat is er nou eigenlijk erg aan dat het op die telefoon zit? Want iedereen zit altijd zijn... Oh jongen, dat is toch wel schermtijd. Goh, jeetje, zit er wel voor op telefoon. Maar iedereen had dat eigenlijk. Ja. Dus eigenlijk gaan we ervan uit. Wie zit er eigenlijk al jaar? Ja, maar wie maakt er net op de telefoon? En wie maakt er een boeten? En wie maakt er ding dan? Ja, ik denk dat dat het is. Ik denk dat mensen dan denken... Oh, dus doe haast niet het betterste dan alleen maar een beetje scrollen op die telefoon. Ja. Maar wat doen hun zelf dan? Ja, weet ik hè. Ik scroll op hun telefoon. Ja, dat weet ik. Terwijl ze die... terwijl iemand vertelt hoe ze schermtijd.
een oor, diegene... Oké, stel je voor, hè. Even een die zitten naar te luisteren. Oh ja, precies. Ja. Een beetje Subway service te doen. Ja, of er is iemand en die maakt een filmpje. En die zet op TikTok... Safals Guaranteed had ik dit boek even delen met hem. Er is iemand die reageert erop. Jeetje, doe dus ook niet beter in je leven. Wat is toen nou? Nou, niks beter in Nee, precies. Ja. Dus iedereen... Ik denk, sinds die social media is iedereen best wel hypocriet worden. Sowieso. Mm-hmm. Want iedereen vindt overal wat van. Nou ja, ik denk altijd verbeter de wereld begin bij jezelf. Dat is net altijd haalbaar. Ja, dus bek dicht. Ja. Ik zie dat net op die manier zijn. Ik wel. Maar ja, ik vind dat wel... Ik neem mezelf trouwens, ja, want ik zit zelf ook wel eens. Ja? Ik kan namelijk een maat van mij, die zit ik wel aardig vaak op telefoon. Oh. En daar stoor ik me dan aan. Maar dan doe ik het eigenlijk het zelf. Ja, dus dat is... ja. Ging in naam zitten, maar hij weet precies waar ik bedoel. Ik zit zelf volle mee op het telefoon. Ik zit echt, ja. Maar wist u dan extra niet die dan de hele tijd met je telefoon zit? En dan bist bijvoorbeeld bij iemand en dan was ze een verhaal vertellen en dan zit diegene op zijn telefoon, maar doe bestaat ook al uitscrollt. Haast dan echt zoiets van, nou, kom op. Ik ben uitscrollt, dus doe bestaat uitscrollt. Overal dan met die telefoon. Ja. Zo ben ik wel namelijk. Had ik niet nog van mijn telefoon, dan hast u niet nog van die telefoon, want dan is het net gezellig. En dan gooi ik waarom zit u altijd op die telefoon? Maar wat ik wel irritant vind, is dat ze maar... stel je voor, er is een filmontje. Mm-hmm. Het is gewoon een leuke film. Het is gewoon oprecht een leuke film. Ja. En er gebeurt ik gewoon volle. Mm-hmm. Maar dan toch op die telefoon zitten. En dan denk ik, oké. Maar weet diegene nou wel dat het een leuke film is? Guilty. Of is het gewoon dat diegene social media toch leuker vindt, stiekem? Ja, ik weet het niet. Ik denk dat dat een soort verslaving is of zo, hè? Want ik had dat zelf ook wel. Dat ik een filmpje met iemand, of weet ik het wel. En dan, ik kreeg een appje of ik denk even snel een level tussendoor. Ja, dat is dan misschien een social media, maar dat is dan wel weer die telefoon. Mm-hmm. Die telefoon. Maar... Trouwens, leuk feitje. Wist je wel dat Jochem van het zien ouders vroeger het zien uur altijd zijn... Geef van dat ding wij. Geef me dat ding wij. Ja. Die telefoon kreeg jouw kant eigen van. Ja. De welbekende quote. Ja. Maar wat doen ze nou? Ja. Scrollen. Ja. Op dat ding. Ja, dat is er weer vallen. Ja, het is... ja. Maar dat is ook wel een beetje... Soms zeg ik dan... ben ik thuis en dan vertel ik... mijn verhaal aan het vertellen. En dan... Hij zei dan altijd... Reni, geen telefoons bij eten. Mm-hmm. Ja, we willen eten, Jonas. Aan tafel, meisje aan. En dan maken we geen telefoons bij eten. Prima. Ik ben een verhaal aan het vertellen. Wat doet hij? Telly. Ja. Dan zei ze geen telefoons bij eten. Nou, dat maakt net zo. Nou, hij werd net boos of zo. Maar dan zei het er nou, wat doet zelf wat hij dan? Ja, dan denk ik, ja, oké. Mm-hmm. Maar als het dan zin is, dan mag het zelf ook net doen. Ja. Maar oké. Volgende stelling? Stelling, ik weet niet hoe we dit nemen, maar... Nou, ik ben wel... wist u wel dat er een best wel een prutte challenges binnen op social media. Mm-hmm. Daar ga ik even een paar voorbeelden van opnam. Positief... Of, nou net opnam. Kauwgombal challenge. Nee, ik ga er 2. Want mij ook net... Oh, nou ja, toen weer mijn bladzijde vol. En ik vond zonde om een volgende bladzijde terug te gaan. Oké. Ik ga een positieve en een negatieve challenge. Mm-hmm. Want je bent natuurlijk heel beïnvloedbaar door social media. En hier het krijgt loor. Ja. En ik ga dan een positieve challenge. De Ice Bucket Challenge. Ja. Dat weer echt een super challenge. En dan is social media echt ideaal ervoor. Ja. Want dat gaat super snel. Als een lopend vuurtje. Als het wel eens die ijsbergen ding. Nou, ik ben toen wel nomineerd. Toen ben ik op vakantie en ik woon net zo'n ijsbucket op mijn Hollandwan, maar toen ben ik wel zonder dat ik eerst weer terug van een glijbaan gang. Een hele steile glijbaan. Waar slaat dat nou weer Ja, op? nou, het kwam op hetzelfde deel, want dan ben ik gewoon van droeg naar wiet. Ja, doei. Ijsbucket. Ja, weet ik had dat net dienen. Kleer. Ik had een soort van dienen. Ik voel me... Ik ga wel de trend terugzetten. Ik ga wel waarin je het nomineert. Oh. Dus op zich ga ik het dan goed dienen. Ja, oké. Mooi. Hast u de Ice Bucket Challenge doen? Nee. Bist nomineerd? Nee. Oh, waarom net?
Geen idee. Oh, oké. Maar dat wie wel echt de hele wereld die toen die Ice Bucket Challenge. Mhm. Dus dat wie heel positief van social media. Maar ik had echt een negatieve voorbeeld. Ariel Pats. Trouwens, Hey, nee. Oh. Ik ben eerst even. ja? Ariel Pats. Wat is dat? Ben gingen dat opeten. Wat is dat? Ariel Potts? Ja. Wacht, ik Die zal... semenman bedoelt. Nee, ik zal even... ik zal die een foto zien laten, want dan wist het wel. Ariel Pats. Oh, ja. Je ze opeten? Ja, Waarom? ja, dat weet ik niet. Dat wie toen een challenge. Die band die dienen dat op ballen en dat gingen ze opeten. Maar heel veel band binnen van meer kon deegang of zo. Tuurlijk, hoezo dan? Omdat het toch al hier... hoe zei ze dat ook weer? Net chemisch? Ja, chemisch. Oh, zo. Van dat chemische troep is dat. En dat, nou ja, dat speel je er net om te eten. Nee, maar gisteren vond ik deel, nou? Nou, weet ik net. Misschien als het net een goede weerstand hast. Ja, maar dat wie dus bijvoorbeeld even een negatieve challenge op social media. Mhm. En door die social media hier is het, telkens dat meer mensen het dwangen. Meer. En Ben zeggen het, want Ben kregen dat op hun telefoon. Terwijl hun telefoon, ze wist namelijk nog niet wat een telefoon was. Hier al een telefoon, want die kregen ze vanuit mem. Mhm. En dan zeggen ze dat in die filmpjes die je, hey, dat is leuk, ook ik probeer in, want er zitten leuke kleurtjes op, dus dat kan ik eten. Ja. Lekker. Ja. Wat een goede adem. Maar zo'n lekkere adem. Nou, en weet ik niet. Ja, ik kies proberen, maar ik ben net altijd heel... Nee, ik zou het net proberen trouwens. Vies. Dit is echt net... dit is geen aanmoediging om het te doen. Nee. Doe dan maar de Ice Bucket Challenge. Maar ik al veel je wel aanmoedigd. Waarom zoest het doen? Chippen eten. Ja. Chill, man. Ja, ik weet het. Ik weet net wat het nut wie is van die challenge. Niks. Nee. Enge flex. Ja, ik weet het net. Nee, doe het maar even een week. Dan zit ik even een research doen. Oké, ik neem het nou even hoor. Wat is de volgende stelling? Hoe beïnvloeden... Oh, Soes nog zonder kennen. Zoek ik zonder social media kennen? Ja. Ja. Jawel. Ja? Maar ik vind het wel zonde of zo. Want ik vind, het had wel op zich, had social media wel een toegevoegde waarde. Maar vooral de memes en zo, die filmpjes en zo, die ik al teruggestuurd kreeg. Dat is Ja. gewoon grappig. Want toen kan ik gewoon toch wel erom leiden. Alleen de hoeveelheid was elke dag ervan just. Dat maakt het op een gegeven moment gewoon... Eerst is een filmpje... Nou, ben vaak een paar filmpjes ben echt leuk. En daarna is het al je troep. Maar dat geeft dan meteen terug en dan geeft elke keer maar weer terug. Omdat ze wist dat er wel een paar goede filmpjes binnen of zo. Ja. Want Dus ik had... eigenlijk had het heel tijd een beetje gelok als wij een leuk filmpje in komst. En daar kreeg dan weer even serotonine van. Serotonine wordt even onwakker in je lichaam. Dat zie je? Nee. Ja, ik weet wat je bedoelt. En dan, daardoor, denk je, hey, dit moet vaker, want je wordt gelukkig van. Dit moet vaker, want je wordt gelukkig van. Ja, nou, Ik wist daar ook helemaal niet gelukkig van, denk ik. Ik wil eens om te denken van... Doe het net eerder als die gewoon ongelukkig vielst. Dat het wist, is maar dat dit chill is. Dus dan pak stap maar weg. Ja, misschien wel. Misschien, ja, maar wist je ongelukkig? Als het niet heel de tijd op de telefoon zit? Denk het net. Nee. Maar ja, dat is op een gegeven moment verveeld het gewoon. Dat is het dan denk ik van jeetje, dus ik saai. En dan, maar zoals zwaar als iets oors te doen had, zoals een hobby of... Sliepen. Ja, of dat zijn in de kerst of weet ik veel. Want zo, ik had dus bijvoorbeeld mijn hobby is schilderen. Mhm. Had ik net op mijn telefoon ging, dan ging ik gewoon schilderij maken. Of ik ging op mijn computer iets creatiefs van. Ja. Of ik ging naar iemand daar, of ik ging game, of ik ging filmpje, weet ik veel wat. Het is eigenlijk altijd wel mijn scherm, merk ik nou. Maar... Daar komt de mouw uit de aap. Ja. Maar... ik ga net alleen nog maar social media... Dat ding grap trouwens, want ik weet wel dat ik het verkeerd omschrijf. Waar het meest gezegd gaan doen, zij is het verkeerd. Ja, maar deze versie is veel grappiger. Oké. Ja, maar ik denk... Nu komt de mouw uit de Ik aap. zei laatst net een keertje niet en toen dat wie een collega van mij en die kan heel stuk, want ze dacht dat ik net hier dat ik het verkeerd omschrijf. Maar ik zei, ik wist het dus wel. Maar Ja. toen werd het eigenlijk nog grappiger, omdat ik het dus wel wist. Terwijl ze dacht dat ik het net wist, werd Oké. Ja, maar. duidelijk. Sorry, vertel verder. Ja, ik weet niet meer werk toch hier eigenlijk. Rewind the clip. Nee, maar oh ja, had ik zonder koer.
Nou, ik denk het wel. Want ik ga wel eens een keer social media gewoon uitdraaien mieteren. En toen... ik bijvoorbeeld zei Snapchat, dat boeit me echt niks. Nee. Ik stuur eigenlijk nooit echt meer snaps. Nee. Maar ik vind het wel grappig dat we dan in een groepsapp zitten met onze vrienden. Dan hadden we bijvoorbeeld wel... Cardi maakt vaak wel grappige filmpjes. Ja. En dan doet er gewoon dat er met zijn LP bezig is. Of wie is met het werk of zijn hobby of zo. Dan maakt het van die grappige filmpjes. En dan doet er van die gloertjes onder. Ja. Ze worden als al die van die gloertjes. En dan... Pieter doet dat ook steeds vaker. Die maakt ook al heel leuke vlagjes met hem op werk. Ja, dus dat is gewoon grappig. Dat is dan een soort van... Ik weet net ook dat was steeds mij, want hij maakt met mijn telefoon op het werk. Dus misschien is het heel slim dat ik dit zijn ha. Dit maakt er even nu. Oh, dan doen we een piep hoe de namen van degene. Valt het er op een maat. Maar hey Sjen. Dus het is wel grappig. Alleen Snapchat koek sowieso wel zonder. Ik ga wel eens een keer naar Squalwest. Ga ik mijn telefoon thuis letten de hele dag. Super. Echt super. Ja? Maar als je dan thuis bent, jongen, dan pak je dat ding en dan ga je volle gratis cadeautjes thuis. Ja. Is al je iepenje. En dan zit er weer achter. Terwijl de wie is eigenlijk wel even een soort dan van... Dan had hij ook alles was achteraan, dus gaan ze inhalen. Dus eigenlijk had het helemaal geen nut aan als je hem thuis letten had. Nee. Maar ik ben dan, had ik mijn telefoon viert en ik kan hem net ophalen. Ik ben hem een keer viert naar mijn werk. Toen heb ik mijn man bij hem brengen. Nee. Ja. Waarom? Ik heb gewoon dijs vonden. Ja, maar ik ben dan... dit klinkt misschien heel dom. Ja. Maar ik ben bang dat mensen me missen. En dat ik dan net... Ja, waar dan? Ja, weet ik net. Nou, mijn vriend of zo. Dat ik dan zei, waarom leest heel daar niet van die jaren? En dan denk ik, ja, ik ga mijn telefoon in, dus ik weet dat net. Ja, oké. Nou, oké, snap ik wel. Maar... Ja. Of dat mijn heid zei, die app me. En dan misschien denk ik mijn heid mem wel, waarom reageert er heel net? Is dat wel het werk kwam, laat zien een greppel. Dat wist net. Mm-hmm. Kan van alles gebeuren onderwijs. Ja, dat is weer. Maar ja. Oké. Kijk toe zonder social media things. Gewoon telefoon, mij zo bel je zo, maar net op die troep. Ja. Ja? Ja, ik denk het wel. En wat zoest dan aan? Geen TikTok, hè? TikTok mij Nee. Maar TikTok boeit me eigenlijk net zoveel. Ja, het is... TikTok is echt puur vermaak. Maar het is net dat ik het nodig ga. Oké, en als nog één app moest bewaren, de rest moest er al. Ik zou sowieso YouTube kiezen, 100%. Ja, ik denk ik. Maar ja... Als de rest van je leven nooit weer wat oors mochtest? Wat just toen eigenlijk op YouTube? Ik zie er eigenlijk net zo vallen. Nee? Nee, heel soms zie ik wel de FOMO-show. Ga ik luisteren naar Oh ja. Vond ik heel leuk. Vond ik echt super grappig. Ja. En verder... Ik zie eigenlijk nooit zoveel YouTube. Ik ben meestal gewoon even een karaoke aan het zongen op YouTube. Want dat is wel... dat vind ik altijd heel leuk. Even lekker te zongen. Mm-hmm. Nee, verder eigenlijk broek ik YouTube net zoveel. Maar ik denk, als ik YouTube broeken maat... Of als ik nog in een app broeken maat bedoel ik... Dan vind ik YouTube wel mooi. Want dan haast eigenlijk alles steeds maar nog in. Dus eigenlijk is het super dom om dan YouTube te doen. Waarom? Doe maar toch ding kwijtrijden. Ja? Het is toch de bedoeling dat we... dat is juist minder op social media kost. Dan haast één app die het eigenlijk alles in één is. Jawel, maar het ding is... Mijn Instagram en mijn... social media, of wat is ik? Mijn Instagram en Snapchat en... Facebook. Ja, dan haast ze maar constant... gewoon constant, bam, nee. Oh, dit is leuk, dit is net leuk, dit is wel leuk. Nee. Nou, dat. Maar bij YouTube, dan kan je het echt aandachtig zien. Ging ik dit filmpje zien of net? Kies een beetje naar die thumbnail zien. Toen was het echt keuzemeidje tussen dingen. En Instagram is gewoon constante dopamine shots. Ja. Bam, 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 bam. Alsof constant weer... Ja. Nou, dat dus. Mm-hmm. Oké. Maar... Oké, ja. Ik had trouwens... Wist ik nog waarom komen op de Ariel Pots Challenge? Ik ga research die in ondertussen. Zal ik het via lezen? Het heet Tide Pod uitdaging trouwens. Oké. Ariel Pot. Ik weet niet, mij wie Ariel wil zeggen. Hartstikke die in. Ja, dat weet ik. Oké.
Tieners waren de gerapporteerde demografische groep die aan de uitdaging deelnam. Ze zouden zichzelf filmen terwijl ze pots kouden en kokhalsden en anderen uitdaagden hetzelfde te doen. Sommige van deze video's werden op YouTube geplaatst. Sommige tieners kookten de pots voordat ze aten. Wat? Hoe kun ze koken? Die dingen lossen op in wetter. Ja, lekker warm. Dan zag ik meestal die een koud frikandellenbroodje lekker vinden en de oren warm. Ja, dat snap ik. Maar die ding lost op. Dus dan had ik gewoon wetter met een smaakje. Wetter met chippen. Thee dus. Ja. Chips op. Nee, maar dit wie gewoon een uitdaging om elkaar uit te dagen. Om een bezigheid te hebben. Het wie in 2018. Wie in 2018 al corona? Dat het misschien daardoor een vervelingsuitdaging wie of zo? Je zit al op 30 minuten. Nee, jong. Ja. Wat is dat het? Want dan 10 minuten materiaal. Ik kan het erop raden, niet op zich. Boeien. Ja, maar... Nu is een podcast. Ja. Ja. En dan sluit maar af. Wees waar de knop zit. Ja. Doei. En dan verwijdert deze app gewoon West op Lustus. Maar ja, Challenge. uit de Matrix. Oh, dat vind ik zo sneu aan wezen dat ze zeggen. De Matrix. Alles is de Matrix, hè? Ja. Hoe is, als er uit is, dan is het dingen. Ja, ik weet eigenlijk net eerst wat Matrix is. Het boeit me eigenlijk helemaal Er net. zijn mensen die wel zelfs van financieel afhankelijk wezen. En dan denken ze dat ze dan wel de shit binnen. Dan maakt ze iets uit in de maatschappij, zeg maar was net. Nou ja, dan staan ze een soort van boven die. Want toen best wel in de Matrix. Toen is namelijk van 9 tot 4 van het werk. En dat is dom, want waar gaat hij zin in? Nou, volgens mij heel veel mensen vinden dat prima. Ja. Als je leuk je werk leuk vindt helemaal. Ja. Dus ja, ik vind wel als social media verwijderd en zo, dan is niet zeker een symbool uit de Matrix. Ik kreeg nou een Snapchat van iemand die net in de Matrix zit. Aha, dat wil ik een MLH Matrix. Nee, Door. maar dat is wel... Dat is voor NPC's. Ja. Hoe zei ze dat? Nou, ik weet het net. Ik wil wat zeggen, maar ik weet het net meer. Non-playable character. Uno reverse card. Dat zei toen best uit de Matrix, maar eigenlijk best een NPC. Dus eigenlijk is dat gewoon precies wat net wijze was. Eigenlijk bij mensen die net in de Matrix zitten, NPC's. Punt. Einde discussie. Ik snap er niks meer van. Doe was toch juist net iemand een NPC wijzen? Toch? Jongen, NPC, wist wel wat het is? Ja. Spultje Ja, maar als iemand in die site doe best een NPC, dat is net een compliment. Nee. Ik zei doen, ik doe best dusdanig net belangrijk dat je een nobody bent. Dus mensen die het uit de Matrix willen, die willen juist net een NPC wijzen. Ja, dus die willen bekend wijzen, toch? Ja. Dus die binnen eigenlijk juist het tegenovergestelde van een NPC. Mensen die uit de Matrix binnen. Oh, zo bedoelst. Maar als je zegt, mensen die uit de Matrix binnen NPC's. Nou, dan is het dus niks. NPC's. Dan hadden ze het tot werkwedstrijd dat ze uit de Matrix en dan is het nog niks. Ik vind het echt maar dom, die NPC-ding. Ja, ik weet ook net dat dit al wel erin komt. Jawel. Want dit is een actueel ding. En voor degene die dit nou luistert, die weet. Stop mij dat sissen. Ja, stop ermee. Ja. Het maakt het er net beter van. Nee. Maar wees vooral die zelf. Ja, dat mij wel. Maar probeer je is het dan net zo mee in ieder geval? Nee. Als je me eens zien komt op stritten, spreek je sowieso net on. Ben je net van gediend? Nee, ik raak. Nee, inderdaad. Je vond hem ook graag wat prijs. Tenzij als gratis yield was, dan is het welkom. Ja, kom maar door. Ja. Wie zie ik je nog sponsors? Nee, wie zie ik geen sponsors, want het is een commercieel... anti-commercieel podcast. Net per se anti, maar wie door het van de lol, net van geld. Maar wie doet het voor RT vanaf? Mij RT vanaf. En dat is een vrijwillige instantie. Ja, maar wie doet het ook gewoon van de lol. Ja. Maar ik denk dat als we het door de Matrix gaan, ik denk dat mensen dan wel weten wie het door gaan. De mensen die het luisteren wil, want dat ben jongeren. En die weten vaak wel wat het is. En als diegenen die het net wisten wat het is, wat het wie, die weet het nou. Dus die ben wij wijzer worden trouwens. Ik hoop het. Ik hoop het ook.
Maar we zijn inmiddels een beetje uit onze eigen matrix. Want waar gaat deze aflevering over? Oh, social media. Ja, maar daar heb ik nog op waarom komen. Ah. Want eigenlijk, als het uit de matrix was... Tjindwurg, door meest... Wat is er? Nou, ik zit soms... Dan vreeg ik me af, ik wat tegen bij die podcast. Maar Ja. ik eet hem soms bijna op. Bij die podcast? Ja, bij die microfoon. Oh. Het is een stuk enthousiast van... Stuk met mijn moeder Ja. zien of stuk... Ja, Want dat ik zei, van hier mij ben... zit ik soms echt heel veel wat. Nou, juist minder goed. En nou zit ik er echt vol bovenop. Jawel. Ik toets bijna met dit ding. Ja, oké, maar als ik dan die microfoon of die koptelefoon achter zet van mij, dan valt het echt om mij. Ja? Ja, dan is het net een geschreeuw. Maar ik wil even rondkomen op de Matrix. Nou, Nee, op social media bedoel ik. Want tegenwoordig, social media is wel makkelijk. Ik ga nog even... ik ga haar dus mem even interviewd. oh ja, inderdaad. Ik mocht er net bij zeggen dat us mem dit wie. Ze Oh. zei, neem maar je naam. Het is net die man dit. Nee, dit is net van mijn mem. Oké. Memke. Ik ga dus mem vragen als ze het leven beter vindt zonder social media of mijn social media. Mhm. Ik citeer. Nou, het is zo. Ik zou er nou net meer zonder kennen, maar het heet social media. Maar social... Get het? Nee. Verkeer even doen, nee. Ik citeer. Nou, het is zo. Ik zou... Oh. Maar ik het dan? nee. De slechtste lezer op aarde? Ja, nee. Oké, ik citeer. Nou, het is zo. Ik zou er nou net meer zonder kennen, maar het heet social media, terwijl het zonder social media volle socialer wie. Mhm. Want in plaats van een appje, was het even snel in je stuurst, bel eens diegene gewoon of gist erheen. Ja. Maar social media is bijvoorbeeld ook internet, toch? Zei ze. Dus bijvoorbeeld een vakantieboek en zo is wel makkelijker. Of oors. Ja. Nou, klopt. Want ja, uw mem die is echt nog een heel jong dingetje. Uw mem is nog een heel jonge vrouw. Dat voorop. Mhm. Maar ze had wel lang leefd zonder social media. Ja. Ze vertelde zelfs dat ze, als ze in je belje was, ze ging tussen een telefoon vroeger. Oh. Ze moest naar zijn telefoonkast boeten op stritten om je te bellen. Wat? Ja. En ze zei, als er iets wie, dan ga je gewoon naar diegene daar. En dan hier zit er maar diegene hoor. En dan stuur je gewoon bij diegene voor de door, bij diegene net. Dus prima, ik er morgen heen. Ja, maar als ik het zien jullie even naar die tuin moest gaan, dan moest ik op een fiets. Nou, ik ga net 44 minuten op een fiets. Nee, maar als ik om die te dan misschien gakken. het kind. Nee, oké. Want dan wisselen we meestal om die hinnen. En meestal maar waar werks misschien. Daarom wist ik volle meer bij meesten uit het dorp. Dat denk ik, ja. Ik denk dat is volle klooster wie is mij iedereen om die hinnen. Omdat ze volle minder invloeden hier is van boeten. Denk je dat? Ja, oké. Nou, een goed punt. Maar ik ga trouwens nog even, ik zit even te denken. Wat ben nou 4 dingen die studierst voor hele social media gebeuren? Kleurje, bjetje, knutselje. Ja, ik wie ik nog heel jong. Dus ik hier net per se dat ik echt ding ondernam of zo. Nee, oké. Omdat ik dat koe. Want dat koe ik net, want ik wie hier nog best te jong. Ja. Dus ik wie best nog wel afhankelijk van mijn huid en zo. En van mijn zus en van mijn broer. Dus het wie gewoon... ik die gewoon wat simpele dingen. Ik ging naar squallen, naar de basissquallen. En dan uit squallen wij dan praat ik met mijn vriendinnen of mijn vrienden. Of dan gingen we gewoon in boomhutten klimmen of zo, weet ik veel. Belletje hellen. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Of chillen op het Squallenplein. Maar dat wie stoer. Ja. Maar ik zie zelf dus... Doe dan. Ja, bedankt. Wat wie een 4 ding was studie is voor social media? Hutten bouwen. Ja? Ik bouwde vroeger met mijn buurjongen altijd hutten. Van pallets en zo. Echt vet coole ding. Dat wie echt, dat wil ik altijd echt heel graag. Ja, maar echt gewoon sinds mij, op een gegeven moment hier gewoon een hut bouwt onder de groen, ja. God graaft, onder de groen dat ding bouwt. En daar werd een hut opbouwd. Wauw. En dan koest dus onder de groen zitten. Toen hier we weer een hut maken, dat wie echt een mega ding. Toen hier we een hut maken in de bos, in een boshut. Hebben we nog wel eens gehoord dat daar dus mensen kwamen. Die wenden meest. En die band kwam daar ik. En dat gingen we tro. En wie dachten uit die hut bloeien. Dus wat gaan we doen? We hadden een amer wetter bovenop zet. Nee. Gaan we het trapje onvers maken. Dus als ze dan erin moeten klimmen. Ijsbucket challenge. Ja, wauw. Ja. Wauw. En die wie op een gegeven moment gewoon leidt dat ding op groen en leeg. Dus er is een slachtoffer geweest. Misschien luistert het slachtoffer nou wel. Ja.
Ik weet waar het slachtoffer is. Oh. Maar dat doet er niet aan. Oh, jammer. Maar, hoe ben je erachter kwam dan? Nou, omdat we had wel een keer ruzie hadden met die mensen daarna nog. Oh. Hoe die hut. Want die mochten hebben die zogenaamd hun bos. Maar het is gewoon een openbaar ding. Prima. Gewoon van een gemeente of zo? Ja. Eigenlijk mocht weer ik moet geen hut bouwen, maar prima. Maar wat ik nog meer die is, op een gegeven moment hiek dus een Xbox voor het eerst. En toen gingen we wel, dat wie soort van de eerste social media, toen hiek ze altijd zo'n skeer, iets zwart headsetje op. En toen gingen we Call of Duty's Black Ops 2 Zombies dan. En dat gingen we dan in een Xbox party en maar ook al praten, zeg maar. En op een gegeven moment gingen we dan GTA doen en bla bla. En dat wie eigenlijk eerst gewoon een beetje, wie in die telefoons ik al voor. Maar dat wie echt gewoon die goede oude tijd. Modern Warfare 2, al die Call of Duty speeltjes en zo. En dan gaan we vervolgens dan afpraten. Kom maar bij de speel toen. Gaan we beltje lellen bij iedereen in rust te vinden. Bij iedereen? Ja. Rennen. Ja. Maar, en we krijgt de krant bezwaar gewoon weer elke brief bestel. Gewoon beltje lellen. En maar rennen. Ja. Leuk. Maar dat. Let hij net al leiden. En voor de rest, ja, ik ga nog wel meer dingetjes. Maar we kennen wel even een keer hoe vroeger, hoe kindertijd of zo. Ja. Want ik weet net, dit weer de eerste aflevering, maar... we hadden van alles aan eigenlijk. Hak op de tak. Ja, behoorlijk. Maar ik denk wel dat slaat belonen. Ja, maar conclusie. Doe kerst dus wel zonder social media. Ja. Ik zou het heel graag willen. Ik zou het heel graag hebben rondbollen naar gewoon chill en geen... Maar wat verwacht dan dat het fout is? Nou ja, dat kan net. Want iedereen die dat net doet, die zit dus nog op de telefoon. Ja, en dus iedereen weet ik hoe het best in mijn social media. Dus is nooit iedereen mij krijgen zonder. Nee, daarom. Het is nou jammer. Ja. Of nou ja, jammer. De ene vindt het jammer, de andere vindt het net jammer. Maar het is er nou, dus hoe is er nog niet meer aan de man? Helaas pindakaas. Ja. Nou, oké. Maar doe ik dus ook wel zonder. Jawel, ik hou wel eens peekjes zonder dingen. Maar ik merk gewoon heel tijd van, boeien, wat maakt het niet uit? Maar op zich, Snapchat doe ik eigenlijk nooit. Instagram doe ik voornamelijk wel. Maar ik zit heel vaak op YouTube. Want wat ik dan doe is, ik vind Marvel films heel vet. En dan volg ik dat van die nieuwe films. En van die afleveringen die er al binnen west. En dat ging dan helemaal zin. En dan volg ik dat vooral. En voor de rest zag ik gewoon filmpjes. Maar ja, net echt per se wat dorst. Sorry. Oh. Ik jij er niet een keer... Ja, sorry. Ik zit voor aan die microfoon te schoppen worden. Ja, sorry. Maar ik ken wel zonder. Ze is ook heel makkelijk. Maar ik had het gewoon meerdere keren. Ik echt daadwerkelijk dingen. Ja. Maar ik denk wel dat ik uiteindelijk weer een relapse had. Maar ik denk dat het lastig maakt omdat iedereen om die heen het naar wel doet. Net dat ze een soort FOMO haast, maar je communiceert wel met je telefoon. Dus dat maakt het denk ik lastig om dan te zeggen van joh, die telefoon die praten. Ja. Nou, dat zie je. Zei het er terwijl er naast je telefoon zit te zien. Ja, ik zit net te zien al letten hier. Oh. Het is inmiddels 24 oktober 2024. 24 oktober jongstleden. Ja. Vond je dit nog een leuke podcast? Ik vond het heel leuk en gezellig. Ja, ik. Alleen feedback is zeer welkom. Ja. Want we doen dit voor het eerst. Het is voor de jongeren onder u. Want ik ben zo eigenlijk jonger, maar ouderen mij natuurlijk luisteren. Ja. En het is voornamelijk voor mensen om de Friese taal wat meer... actueel te maken. Ja, en te houden. Ja, en ik denk een prutte mensen... ik denk dat in Friesland sowieso de Friese taal wat votvalt of zo. Wie moet dat een beet houden? Ja. Trots zetten. Ik praat sowieso heel vaak Fries, mijn Nederlandse woorden te trainen. Ja, weet ik. Maar in deze omgeving, dan praat hij hem echt nog gewoon die ouderwetse ding. Boeter brengen in het zie. Ja. Ja. Ik denk dat Grutte Pier me hoe boord hij ze mieten had. Ja? Nee, ik denk het net. Ik denk dat er wel mocht. Ik denk dat ik hem wel hakken. Zolang het zelf maar niet zelf joost, hè? Ja. Dan hebben we de slaap. Ja. Nou, mooi. Ja. Gist doe dit nog correct, Aaron, in plaats van dat ik het gewoon random al kap? Nou, vond je hem dit nou leuk? Luister je hem volgende keer sowieso weer. Want er komen meer afleveringen, dat kun je verzekeren. Als het nou wel of net was. Ja.
Ja, en mijzelf erop klikken als het luisteren was. Luister ik gewoon even. Het is hartstikke leuk. Alsjeblieft, luister je dit. Kom op. We vinden het hartstikke leuk om van hem te praten. En Harry en ik leren elkaar steeds beter kennen nou. Ja. Want ik weet nou waar al je dingen hoe die wat ik jij net wist. Mhm. En volg u eens even. Ik weet nou dat Ben vroeger chip-tabletten opverretten. Vroeger. 4 Ja. Zij is 2018. Maar like u eens even op social media's. Volg u eens even. Stroepmoes, de podcast. Bingo. Oké, het is mijn U en het werkt in mijn OE. Bingo. Nou, we gaan Instagram. En ik denk je luistert dit op YouTube of op Spotify, denk ik. Mhm. Dus volg eens even, abonneer even, like even, reageer even, deel het vooral even met de meesten om je heen. En de meesten niet net Fries verstaan kennen, want dan krijgen we misschien de Friese taal wat breder, wat wel leuk is. Mhm. En Feedback, AUB. ja, feedback. Ja. Viel je hem net gemeen had je een feedback jou? Want Nee. we hadden echt alle feedback nodig. Dus, En die kennen wel wat haar. Ja, we gaan breder weg. We gaan jij dus volgende week wel weg. En ik hoop dat we hem volgende week weer als luisteraars sturen. Ja. En ik ga nu op stap drukken. Is goed. Doei. Doei.